Mitja Pauw, gestrand in het zicht van de penalties, want daar rekende toch iedereen op. Maakt dat het extra pijnlijk? Ja, ook. Maar je kon het wel in de eerste helft afmaken. Dus kon je makkelijk al zeker 2-0 voor staan. Want dat is het toch. Je maakt het jezelf veel te moeilijk. Want ja, 3 keer 1-op-1 op de keeper, dan moet er minstens eentje hangen. Precies. Nog zelfs in extra tijd nog weer. Dat de bal van de lijn had gehaald. Maar ja, je vermoeit jezelf eigenlijk niet voor niks. Je speelt nog een halfje extra. Door extra tijd natuurlijk. Maar ja, je kon het zeker al 3-0 voor staan in de eerste helft. Dus ja, het is gewoon weggegeven in principe. Ja, hoe kan het dat jullie dat niveau van de eerste helft niet door wisten te trekken? Het niveau zakt te ver weg. Ja, ik denk ook dat het fysiek mee te maken heeft. De benen werden vol. De een wordt moe. Dus ja, dan kan iedereen hetzelfde meters belopen wat je in de eerste helft bijvoorbeeld doet. Dus ja, dan wordt het steeds minder. Ja. En misschien was jouw spelen daarvoor wel exemplarisch. Want de eerste helft, nou, leuk langs de zijlijn. Prachtig stadion, een beetje in verroering. En ja, de tweede helft zak je ook weg. Ja, klopt. De eerste helft kon nog wel aardig gaan. Tweede helft wat minder. Maar ook dat Denzel erin kwam. En die staat stijf aan de lijn. Dus daar heb ik geen ruimte om eroverheen te gaan. Dus moet je hem meer wegsturen met een bal. Maar dat klopt sowieso. Het wordt minder, ja.